moest even goed opletten, want ik ben heel benieuwd als je antwoord hast op de volgende vragen. Waar bist je eigenlijk verzekeren? En wat voor verzekeringen hast je dan? Hast een verzekering voor bronnen? En hoe volle krijgt dan eigenlijk echt dat die huis helemaal uitbrandt? En die naaie ombouw van 3 jaar geleden, is die eigenlijk wel mooi verzekeren? En de zonnepanelen, ben die wel onmeld? Nou, dat is zeker net de eerste wezen die het geen antwoord had of net een compleet antwoord had op deze vragen. Of die denkt, ja, de hekken al heel skoft net nog jongen. Dat is al het eerst wel de ondervinding van Theo Vos, dus verste expert het gaat om de wenningmerk. Maar hem maakt we een uitstapje naar de verzekeringen. Ja, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Jo stellen die vragen in jouw professionele omjouwingen regelmatig. En wat voor antwoorden krijg je dan? Krijgen we heel vaak. Oh ja. Hoe ziet dat ik alweer? En wel eens mijn polis blijven ik alweer. En dat is eigenlijk heel logisch, want meesten gaan op een gegeven moment hun polis gaan ze aansluiten. En soms ik bij verschillende verzekeraars, of ik wil eens bij een tussenpersoon en ik wil eens rechtstreeks. Ja, en hoe ziet dat nou ik alweer? Dat komen we heel vaak, komen we dat zien. En normaal ik zei ze van, ik heb kwartelijk nog een telefoontje gewoon van het bedrijf waar ik verzekeren binnen, want die bellen echt regelmatig. Ik weet net 1 keer in de 2 jaar of zo dat ze dat al hier van die gaan. Is dat net standaard? Dat is net standaard. Het is wel zo dat de tussenpersoon en ik de rechtstreekse verzekeraars, die hadden een zorgplicht. En die zorgplicht houdt in dat ze minimaal 1 keer in de 4 jaar, dat vinden we zelf te weinig, maar 1 keer in de 4 jaar, dat ze sowieso de polis ik moet controleren, samen met de klant. Maar de klant daar zelf helemaal net op reageert. Of net terugbelt, of net terugmailt, of dan kun je zelf wat een probleem. Je kun jezelf wat een probleem op hals zetten. Ja, heb je daar voorbeelden van? Dat je echt zien komen dat er mensen binnen die erbij gelieks de ombouw net maar verzekeren ha? Ja, en ik hier 2 weken hier op een afdeling nog een voorbeeld. Dat een van de collega's die hier een situatie waar een herbouwwaarde bij een oorrelatie hier ze dat onderbracht. En die man die voerde de verzekeringen wel eens even hersien. En daar zie je de herbouwwaarde nog op €250.000. En wat biedt werkelijk dan? En toen wij het controleerden, zie je op €850.000. En budget dat dan echt dat die huis in de fik daar staan maar €300.000 krijgt in steeds van wat het werk is? Ja, dan heb je wel een probleem. Want als het huis dan in de brand gaat, ja, dan heb je €250.000 om te besteden om een nieuwe wenningdeel te zetten. Ja. Dat wordt dan wel een heel groot probleem als je daar op dit moment een huis hebt voor een herbouwwaarde van €800.000. Ja, en gaat dat nou een beetje automatisch maar? Want die wenningprijzen die gaan natuurlijk enorm omheen de laatste tijd. Ja, die gaan wel mee. Alleen er zitten natuurlijk wel situaties zo vast dat wenningen ik wil verrooien. Dus zonnepanelen worden geplaatst, er komen nieuwe keukens in, of er wordt een ombouw dienen, of de wenning wordt op een andere manier wordt die verbouwd. Ja, dan kan de wenning er compleet over uitzien. En ja, dat had natuurlijk een enorme waarde, een verschil kunnen hebben op de waarde van de wenning. Ja. Wat is nou jouw advies? Nou, het advies is eigenlijk heel eenvoudig. Als je ziet je in ieder geval het meidje met een verzekeraar of een tussenpersoon die je volledig vertrouwen. Dat kun je doen vanuit klantervaringen of vanuit de relaties om je heen. Je kan ook op advieskeuze.nl kun je zien. Daar staan alle verzekeraars op met beoordelingen. En onderneem zelf actie. Dus wees er zelf net te laks mee. Want als je zelf te laks bent, tot er een probleem komt, ja, dan kom je er pas achter hoeveel beskeer je er zelf van ha. Nou, dat is wat let. Eigenlijk helemaal net zo volk. Nee. Nou, het lijkt mij een goede tip. Zeg eens even dat je die polis vinden kennen. En zeg eens even hoe langer het lien is dat die updaten is. Theo Vos, dank u wel weer voor deze keer.